Dagelijks zie je filmpjes van slachtoffers die lijfstraffen krijgen, gebonden verdrinken in een rivier of mensen ophangen. Simpelweg omdat de wereld de daders ermee weg laat komen. Voorzitter, deze kille realiteit past dan ook uitermate goed op het standpunt van het kabinet in een van 's werelds neteligste conflicten, dat tussen Israël en Palestina, maar vooral ook op de Nederlandse houding. Die komt neer op het sluiten van de ogen van talloze Israëlische mensenrechten schendingen. Want voorzitter, wij wapperen in overgrote meerderheid terecht met internationaal recht sinds de Russische inval in Oekraïne. Terwijl datzelfde recht in de bezetting van Palestina door Israël onbelangrijk wordt gevonden door een andere meerderheid. Israëlische bedrijven werden tijdens de meest recente bezoek van minister-president Rutte geselecteerd op basis van hun waarde voor de Nederlandse economie. Voorzitter, begin juni publiceerde de denktank Klingendaal een video over de situatie in Israël-Palestina. Conflictanalist Van der Veen zei tijdens deze lezing dat politici, vertegenwoordigers en diplomaten van landen die Israël steunen, aldus Van Veen, ik citeer, medeplichtig zijn aan de bezetting van Palestijnse gebieden. Nederland is een van die landen. Hoe kijkt de minister naar deze uitspraak? Vindt hij zichzelf medeplichtig?